Op dit grasveld voor biljartvereniging Het Groene Hart in Naaldwijk komt een nieuw clubgebouw te staan. De drie toneelverenigingen Rocagemto, de Plankeniers en Schravenspel verhuizen later dit jaar hier naartoe. Rocagemto en de Plankeniers zitten nu nog naast LTC Naaldwijk op Sportpark De Hoge Bomen, maar moeten daar weg omdat de tennisclub gaat uitbreiden. De gemeente wil voor €250.000 bijdragen. Op 1 september moet het onderkomen gereed zijn.